Dames en heren, mag ik u van harte welkom heten op deze toch wel opmerkelijke bijeenkomst, zou ik bijna willen zeggen. Een uitvaartfair, zoals het wordt aangekondigd. Alles op het gebied van het funeraire. Heel veel mensen willen daar liever niet bij stilstaan. Maar het is eigenlijk heel belangrijk dat je nu al stilstaat bij je eigen afscheid. Want op die manier kun je het heel persoonlijk maken. Ik ben gewoon kunstenaar. 1,5 jaar geleden is een moeder van een vriend van mij overleden. En hij vroeg of ik iets moois kon maken voor haar. Toen kwam ik tot het idee om een kunstwerk te maken en haar as te verwerken in dat kunstwerk. Ik maak schilderijen, zwart-wit, kleurrijk. Het maakt op zich niet zoveel uit voor mij. Het is de wens wat de mensen willen. Ik meng de as gewoon een beetje met verf en dan zet ik het op. Vernieuwingen zijn bijvoorbeeld in urnen, dat die niet alleen van steen zijn gemaakt, maar ook van hout bijvoorbeeld. Je kunt ook door een pottenbakker bijvoorbeeld een urn laten maken. Er zijn heel veel mogelijkheden, maar ook qua begraafplaatsen. Niet alleen bij een kerk, maar ook bij een natuurbegraafplaats. Een natuurbegraafplaats is, wat de naam ook al zegt, is een plek waar je in de natuur begraven kunt worden. Dus in een bos, op een open plek of in een ander stukje natuur. Er zal binnenkort in geopend worden en wel in de gemeente Heerenveen, in de buurt van Nieuwehornen. Als het goed is, dan zal de procedure dit jaar nog beëindigd worden. Er is wel heel veel mogelijk in de uitvaart wat de meeste mensen nog niet weten en kennen. Bijvoorbeeld de wijze van ten eerste van begraven, maar ook van op wat voor manier wil je naar de begraafplaats of naar het crematorium worden gebracht. Kan door een koets. Er zijn ook boerenwagens, fiets, bus. En meestal gebeurt dat in een rouwauto, maar er is heel veel mogelijk. Traditioneel worden mensen in een kist begraven, maar het kan ook heel anders. Het kan bijvoorbeeld op een baarplank met een wikkelwade. Dus, en rieten zijn er ook, rieten kisten. Alles kan vastgelegd worden en dat is heel fijn voor bijvoorbeeld de kleinkinderen die het niet bewust meemaken of voor familie die elders woont. Nou, u ziet hier een collectie urnen. Urnen van hout die voor binnen zijn. En dit is de urn, de waterurn voor buiten, voor in de tuin. En hier gaat bovenin de as. En als het regent, komt regenwater hierin. En je neemt de as een stukje bij beetje mee de aarde in. En daar gaat jaren overheen. Dit zijn urnen van hout. Dit is een onbehandelde ringen. Een modulair systeem dat je kunt opbouwen zoals zoveel als nodig is. Maar je kunt hem ook als lamp in de huiskamer neerzetten. Zo is het niet een opvallende urn, maar dan wordt hij opgenomen in de ruimte.